vandaag laat ik je dus zien hoe je een arm maakt met je vingers. Nou, je hebt wat elastiekjes nodig. Doet dit en je hebt een haakje nodig. En dit. Ja, eigenlijk een kleine, dus die. Van jou zo klein kan, maar dan pak je een haakje. Moet even een haakje pakken. Ja, ik heb het. En dan doe je die zo. Kijk. En dan zo. En dan heb je die dan. En dan doe je zo en zo en zo. En dan pak je haaknaald. Begin je even hier. Ga je even schuiven. Lukt het dan niet? Dan doe je gewoon met je vingers. Kijk, en dan doe je zo. En dan doe je zo. Zie je? Maar ik doe het liever met mijn handen. Dat gaat veel sneller. Dan doe je hem weer omlaag. En dan ga je dit doen. En dan ga je het weer zo doen. Ik ben niet heel goed in. Ik kan zelfs met mijn ogen dicht. Maar ik doe het niet, maar ik kijk er ook naar. Dus. En zo. En dan plukken. En dan doe je hem weer omlaag. Oké. En dan doe je weer zo. En dan plukken. Plukken. En dan heb je hem uitgewerkt. Dan kijk je hem even uit. En dan is hij klaar. Nou, nog niet. Want we moeten nog een stukje. En dan zo. Dan heb je op dit. Dan doe je hem weer naar beneden. En dan doe je weer een pakken. Je mag het ook met verschillende kleuren doen. En dan doe je zo en zo. Die is heel makkelijk. Zo. Beetje uitgerekt. En dan doe je zo. Zo. En zo. En iedere keer hetzelfde totdat je een armband hebt. Het is nog niet afgelopen. En dan doe je zo. Zo. En zo. En dan ploep. En dan pak je nog één. En doe het weer zo. Zo. En zo. Het is hartstikke cool om dit te doen. En dan pak je deze en deze en die en die. Kijk, zo. Zie je? En dan pak je nog een elastiekje. En dan ben je weer klaar. En dan heb je hem al zo lang. Kijk. En dan heb je dit. Mama, ik ben een nieuw filmpje aan het maken. Zo. En dan doe je zo. En dan kijk. Zo. Trek je hem weer uit. Dit vind ik zo makkelijk. Even uit. En dan is hij zo lang. Zie je? En vriendin kwam gisteren bij mij, maar die kon het echt niet. Die ging gewoon figuurtjes maken. Zo, echt, zij kan helemaal niks met dit bloemband. Kijk, dan rek je weer uit. Tuk, tuk, tuk. Zo. En dan pak je een nieuwe.
hiermee uit. Doe je het zo. En zo. En zo. Zo. En dan heb je hem open. En dan is zo. Vind je hem dan genoeg? Dan ga je stoppen. En kijk, dan doe je dit. Hoppla, hoppla en hoppla. En dan is die dan genoeg. Dan hou je dit vast. En zet je. En dan weer dit aan het andere stukje. Eentje laat je aan. En je hem zo. Kijk, en dan doe je zo. En dan doe je zo, hou je hem wijd open, en dan pluk. En hij klein, maar dat is groot. Kijk, ik pak hem zelfs. Zie. Dus ik hoop dat je er graag van genieten. Dag, en als je nog iets wilt zien van mij, moet je mijn filmpje van haar van houden. Ik maak iedere dag nieuw. Dit was het.